ondernemersvereniging Hessenweg-Looidijk wil in samenwerking met de politie en de politiek een bewustwordingsactie beginnen met het motto 30 is hard genoeg. Vandaag 14 mei heeft wethouder Landweer het mobiele snelheidsdisplay officieel in werking gezet op de Hessenweg in De Bilt als start voor deze actie. Ik vroeg hem na de opening van het display of de Hessenweg wel goed ingericht is als 30 kilometer weg. Nou, ik kan niet ontkennen wat u zegt. Ik heb dat zelf ook. Hè. Er staat aan het begin staat 30 kilometer, maar je moet het eigenlijk blijven herhalen om mensen te helpen herinneren. En de weg nodigt uit tot 50 kilometer per uur. U zegt eigenlijk de display geopend. Het lijkt al een feestelijke opening, maar het is een bewustwordingsproces dat we ondersteunen. Maar het is wel jammer dat het zo moet. En het is ook een mentaliteitskwestie. Mensen zijn in het verkeer, we verkeren er allemaal in. En je merkt ook dat mensen wel heel snel zijn afgeleid. Ook met hele andere zaken en zich heel weinig bezighouden met de verkeersregels om hen heen. Maar u heeft gelijk, deze weg nodigt uit tot 50. En we zullen daar ook binnenkort in de zomer zullen we herhalingen gaan plegen met 30 km per uur. Mag ik u dan vragen hoe het dan met de handhaving gaat? Ja, dat wordt voor ons ook lastig, omdat het inderdaad ook met de weginrichting te maken heeft. Kunnen wij niet zomaar gaan handhaven 30 km zones waarbij een weginrichting niet klopt. Dus dat wordt een lastig punt. Vandaar deze bewustwordingsactie. Om te zorgen dat inderdaad mensen zich bewust zijn van de gevaren van een hoge snelheid in dit geval een kleine, drukke winkelstraat. Is het dan ook een kwestie van dat jullie wel gaan lezen en mensen erop aanspreken? Ja, absoluut. Dat is zeker waar. Dat is zeker weer bewust worden en inderdaad voor ons ook een meting van hoeveel wordt hier nou te hard gereden en wat kunnen we hier aan doen? Dank jullie wel en succes met de actie. Dankjewel. Nadat de wethouder en de politie vertrokken waren, heeft uw verslaggever nog een half uurtje het display gevolgd. Het viel mee met de snelheid. De hardst gereden snelheid was 35 km per uur. Er kwamen 48 auto's voorbij, waarbij er 4 iets te snel reden.